Zeeland presenteert zich in Den Haag en provincie wist al jaren van PFAS-vervuiling. Kijk mee naar een overzicht van dag tot dag. Eet geen vis uit de Westerschelde. Daarvoor waarschuwt toxicoloog Ron Hogeboom. Voor Omroep Zeeland analyseerde hij de gegevens van een in de Westerschelde gevangen vis. En het onderzoek van die vis in een laboratorium blijkt dat het PFAS-gehalte ver boven het toegestane maximum ligt. Kunnen we nog groente en vis uit de Westerschelde eten? Die vraag horen we steeds vaker nu we weten dat stoffen zoals PFAS en PFOS vanuit Antwerpen richting Vlissingen stromen. Maar hoeveel gif zit er dan in lamsoor, zeekraal of vis? Dat gaan we vandaag voor u uitzoeken. We nemen een aantal monsters op 3 plekken. Bij Rilland, vlak bij de Belgische grens, halen we slip en lamsoren. Bij Paal, slip en zeekraal. En in het nieuwe natuurgebied bij Perkpolder halen we alleen slip. Ondertussen krijgen we van Marco van Burg en zijn vrouw bot. Die is gevangen in de Westerschelde, ook vlak bij de grens met België. Ik vind het spannend. We weten echt niet hoeveel die verontreiniging is, zeg maar. En kunnen we daar nog wel veilig vissen? Kunnen we die vissen opeten? We weten het niet. We brengen de monsters naar Grauw, naar een bedrijf dat Eurofins heet. Daar zo gaan ze in een laboratorium bepalen hoeveel PFAS en PFOS er in deze monsters zit. 2 weken later zijn vrijwel alle analyses binnen. Eerst het goede nieuws. Volgens toxicoloog Ron Hogeboom van Universiteit Wageningen zijn er in het slip, de zeekraal en de lamsoren niet al te veel PFAS aangetroffen. Nee, als je echt denkt dat er in dat gebied sprake zou zijn van lozingen en je zou het terug moeten zien in dat slip, dan zie ik dat niet. Maar dan komen we aan de vis en dat is een ander verhaal. Ja, in die bot zien we wel een gehalte wat voor dit type vis eigenlijk niet bekend is. Hè. Er zijn niet heel veel data, maar als je kijkt naar data die beschikbaar zijn, dan zit er eigenlijk over het algemeen veel minder in dan in deze bot. Per gram vis bevat de bot 49 nanogram PFAS/PFOS. En ook al is een nanogram heel weinig, dat getal van 49 is hoog. Dat zit zo. Europees is vastgesteld dat we per week maximaal 4,4 nanogram per kilo lichaamsgewicht binnen mogen krijgen. Iemand van 65 kilo mag dan dus wekelijks maximaal 286 nanogram PFAS innemen. Als die persoon 150 gram van onze gevangen bot eet, krijgt hij maar liefst 7350 nanogram binnen. Bijna 26 keer het maximum van 1 week in 1 maaltijd. Dan ga je dus wel dat doel om die blootstelling omlaag te krijgen, dat ga je dan niet halen met dit soort vis. Ik denk wel dat er sportvissers zijn die het waarschijnlijk nog wel doen, die het gewoon inderdaad niet weten en ook vanuit andere provincies naar Zeeland komen en die dan zo'n visje wel opeten, ja. Nee, ik zou die vis eerlijk gezegd niet eten. Als ik de keuze heb, dan pak ik liever een andere vis. Uiteraard is dit geen representatief onderzoek. Maar de aangetroffen waardes PFAS in de vis lijkt toch echt wel reden genoeg om zo snel mogelijk tot actie over te gaan. Voor het eerst sinds corona worden er weer oorlogsherdenkingen gehouden op een normale manier. Zo ook maandag in Westkapelle. Achter het polderhuis hadden zich rond de 100 mensen verzameld om de slachtoffers te herdenken. We zijn ontzettend blij dat het weer gewoon eigenlijk normaal door kan gaan. En dat we gewoon mensen uit kunnen nodigen om de bevrijding eigenlijk te herdenken van Westkapelle. Want ja, het is gewoon ontzettend belangrijk dat het behouden blijft en dat we eraan terugdenken. Want geen toekomst zonder verleden. Buitenlandse veteranen waren er dit jaar nog niet bij vanwege de inreisbeperkingen. Maar de organisatie hoopt volgend jaar iedereen weer te kunnen verwelkomen. In Breskes is de sloop gestart van de graansilo. Het beeldbepalende gebouw maakt plaats voor appartementen. Over de sloop is veel te doen geweest. Veel Bresciaanders wilden de silo behouden, maar dat bleek niet haalbaar. Het kunstwerk Broden en Vissen, dat aan de zijkant van de silo hing, is van de zomer al verwijderd en komt naar restauratie in Terneuzen te hangen. Zeeland presenteerde zich dinsdag voor de 6e keer aan Politiek Den Haag. Het doel is banden aan te halen en gezichten te laten zien. Maar bovenal onderwerpen aan te kaarten die voor de provincie belangrijk zijn.
Sinds het debacle met de marinierskazerne probeert Zeeland zich nadrukkelijker te profileren in Den Haag. Ik heet jullie van harte welkom namens Zeeland. We moeten ook meer in elkaar investeren. En ik denk, dat zijn mijn waarnemingen dan van de afgelopen jaar, 1,5 jaar. Dat is ook echt gebeurd. En we hebben ook wel geleerd om op een andere manier naar elkaar te kijken. Open en eerlijk te zijn, met elkaar om tafel te gaan, zowel ambtelijk als bestuurlijk. Zijn er nog punten die nog beter kunnen? Nou, ik denk aan de Zeeuwse kant is nog, denk ik, scherper prioriteren. Wat wil je met elkaar bereiken? Samenbundeling van kennis en expertise, samenwerken. Ik denk de uitdaging is dat we allemaal op een andere manier ook gaan werken. Niet zeggen, ja, we zien elkaar af en toe. Nee, maar we hebben teams. We hebben teams van mensen van departementen. Dan ga je niet notities en mailtjes sturen. Dan ga je om tafel en dan maak je gecombineerde teams van bedrijven en van departementen om elkaar te helpen. Waar liggen bij jullie de mogelijkheden, de kansen en hoe kunnen we als overheden goed faciliteren? Dat is een nieuwe manier van werken waar we in moeten groeien, ook komende jaren. Ja, dat helpt wel heel erg. Want je laat hiermee ook gewoon de dynamiek en de energie zien en voelen, misschien dat nog wel meer, die er zitten in Zeeland. En daar hoorden enthousiaste ambtenaren bij. Daar hoort een hopelijk enthousiaste bestuurder bij. Die echt vanuit, diep uit de tenen die energie en dynamiek haalt en die ambities om te laten zien, het is ons serieus, we zijn menens. En dat gaat beter dan aan een overlegtafel of nog erger misschien via een Zoom-overleg? Ja, zeker weten. Nee, wat ik zeg, dan voel je het niet. Dan hoor je het en dan zie je het misschien, maar je moet het voelen. De provincie Zeeland staat samen met de regio Utrecht bovenaan als het gaat om de krapte op de arbeidsmarkt. Zeeland schreeuwt om personeel, vooral restaurantkoks, monteurs, netwerkbeheerders en stucadoors, meldt uitkeringsinstantie UWV in Goes. Het tekort is volgens het UWV zo groot dat vooral in winkels en horeca zaken gedeeltelijk moeten sluiten, omdat ze niet aan voldoende personeel komen. Het UWV roept werkgevers onder meer op nu vaker te kijken naar oudere sollicitanten, die ondanks de krapte toch nog vaak worden afgewezen. De voetbalploeg van het asielzoekerscentrum aan de Laurens Thomasweg in Middelburg is tweede geworden op het landelijke voetbaltoernooi voor AZC's. In het stadion van Heracles in Almelo speelden de voetballers tegen meerdere ploegen uit andere provincies. De mannen van het Middelburgse AZC zijn nu aan het nagenieten op hun eigen trapveldje. It was like a dream, you know. It was really amazing. We have a good experience to play in Heracles. Yeah, it was amazing yesterday. Yeah, it was amazing. Een superleuke ervaring en je zag ze ook genieten, je zag ze stralen en ja, daar doe je het uiteindelijk allemaal voor. De jongens zijn natuurlijk tweede geworden in heel Nederland. Ik ben wel benieuwd hoe goed ze nou echt zijn. Dus ik ben in het goal gaan staan en zij mogen schieten. Ja, lekker keeper! Oeh, bijna. Bij de Zeeuwse PABO zijn er dit jaar minder nieuwe studenten dan anders. Er stromen vooral minder mbo'ers door naar de PABO. En dat komt opvallend genoeg door het lerarentekort. Dit is het schrikbeeld van de Zeeuwse basisscholen. Lege klaslokalen omdat er niemand meer is om voor de klas te staan. En dat moment is dichterbij dan je denkt, want er is al een lerarentekort. Het is dan ook niet gek dat de scholen zitten te springen om de onderwijsassistenten die van het mbo komen, om de gaten te dichten. Maar daardoor stromen er minder mbo'ers door naar de PABO, waardoor datzelfde lerarentekort nog groter wordt. Wat we zien is dat we minder doorstroom hebben van het mbo direct naar de PABO, omdat een deel van de mbo-studenten waarschijnlijk gaat werken in het werkveld als onderwijsassistent of als lerarenondersteuner. En dan komen ze dus niet bij de PABO terecht. Daarom is het ook belangrijk dat wij met de verschillende onderwijskolommen, en niet alleen CPOZ van het primair onderwijs, maar ook voortgezet mbo en hbo, dat wij iedere keer die verbinding zoeken en het gesprek met elkaar aangaan. We moeten zorgen dat we het samen doen, want de een trekt de ander anders leeg. En dat willen we niet. Door andere onderwijsroutes aan te bieden hoopt de Zeeuwse PABO die lagere instroom op termijn te compenseren. Omdat we in september ook een deeltijdopleiding gaan starten die flexibel is, denken wij dat de uitstroom over 4 of 5 jaar niet zo heel veel lager zal zijn dan wat die nu is. Dus we denken dat een hele hoop mensen nu nog wel voor het onderwijs zijn behouden. Alleen niet rechtstreeks via de PABO als leerkracht gaan werken, maar via andere routes op de markt komen. En dat is hard nodig.
Er is al een tekort aan basisschooldocenten. Maar dat tekort wordt alleen maar groter de komende jaren. Want naar schatting gaat ieder jaar zo'n 100 FTE aan basisschooldocenten met pensioen. Terwijl er van de PABO hier bij de HZ maar zo'n 50 FTE afstudeert. Waardoor het tekort jaar na jaar verder oploopt. We weten met z'n allen dat er een groot lerarentekort aankomt. En dat zullen we met elkaar moeten opvangen. Maar we weten ook dat het aantal mensen dat hier in Zeeland naar de PABO gaat, zeker in de voltijd, niet genoeg is om het lerarentekort op te vangen. Dus we hebben ook die andere routes nodig om in ieder geval zo dicht mogelijk bij elkaar te komen. Nou, en zelfs dan zal het waarschijnlijk nog niet genoeg zijn. Dus we moeten ook gaan kijken hoe gaan we het onderwijs zo organiseren dat je ook onderwijsassistenten en lerarenondersteuners kunt gebruiken. We gaan heel creatief moeten zijn en we gaan zeker een overheid moeten hebben en een inspectie die daaraan meewerkt en meedenkt. En volgens mij doen ze dat ook wel, want zij zien natuurlijk ook dat tekort op zich afkomen. Dus, Het wordt overmacht ook, hè, op zo'n manier. Ja, en je werkt wel als zoiets op je afkomt en het is overmacht, net als bij de coronatijd. Ja, wat zeggen ze ook altijd weer? Onder druk wordt alles vloeibaar. Nou, ik denk dat het zal zijn of moeten zijn. Altijd al een piratenpop, een pratende papegaai of een zeemeermin willen hebben? Dit is je kans, want alle attributen van attractiepark Het Arsenaal in Vlissingen worden geveild. In totaal gaat het om zo'n 750 items. Van kookspullen tot schuifdeuren en van de roltrap tot 22 piranha's. Alles is te koop. Volgende week vrijdag, dan is er een kijkdag. En de laatste veilingsronde die sluit op 6 december. Het Arsenaal sloot begin oktober na 28 jaar definitief de deuren. Het gebouw wordt omgebouwd tot hotel dat in het voorjaar van 2023 open moet gaan. Het strategisch kenniscentrum voor georganiseerde en ondermijnende criminaliteit in Vlissingen moet dé plek worden waar professionals elkaar weten te vinden op het gebied van criminaliteitsbestrijding. In het kenniscentrum kijken ze naar trends en patronen binnen de georganiseerde criminaliteit in Nederland. Want hiermee kan de politiek scherpere keuzes maken. Het is eigenlijk de plaats waar alle diensten die bezig zijn met criminaliteit, georganiseerde criminaliteit, hun expertise bij elkaar willen brengen. Dus niet de namen, niet de verdachten, niet het nummer van de container, maar met name hoe werkt het nou precies, hoe functioneert het? Om al die informatie samen te brengen is het nodig dat allerlei organisaties vertegenwoordigd zijn bij het kenniscentrum. We hebben hier experts vanuit de politie, die heel veel weten bijvoorbeeld over georganiseerde criminaliteit. We hebben experts vanuit de field, die iets weten over geldstromen, over processen. Mensen vanuit de douane die heel veel weten over goederenstromen en processen. Vanuit de Koninklijke Marechaussee, over mobiliteit van personen. En daarnaast hebben we een aantal wetenschappers. Het kenniscentrum lijkt geen dag te vroeg te komen. Elke dag is er wel nieuws over de georganiseerde misdaad in Nederland. En dat is niet alleen de drugs die worden binnengebracht, en daar hebben we heel veel last van. Maar het is ook het geld, heel veel illegaal geld. En niet te vergeten de bedreiging en de intimidatie. Dat juist voor Vlissingen is gekozen is geen toeval. Het kenniscentrum is onderdeel van het compensatiepakket voor de marinierskazerne. Het moet dé plek in Nederland worden die iedereen die iets met criminaliteitsbestrijding te maken heeft, weet te vinden. Er werken nu 15 mensen bij het kenniscentrum. Dat moet de komende tijd gaan verdubbelen. Het is de bedoeling ook Zeeuwen hier aan het werk te krijgen. En daarom wordt samengewerkt met het Zeeuwse onderwijs. Zoals de opleiding ICT van de Hogeschool Zeeland. Wij zijn hier een Google Maps-achtige omgeving aan het maken. Waarbij we eigenlijk de instroom en uitstroom van drugsgerelateerde producten kunnen zien. En daarbij kunnen zien waar het binnenkomt, maar ook waar het land weer doorgaat. Het kenniscentrum gaat dat gebruiken om op een strategisch niveau goed te kunnen gaan bepalen waar de hotspots eigenlijk zitten. Ja, we werken met een team met vijf studenten, waarvan 2 consultants en 3 software engineers. En de consultants zijn dus op zoek naar geschikte methodes om dingen te visualiseren. En de software engineers die bouwen het aan. De studenten werken dus echt mee aan het in kaart brengen van de georganiseerde criminaliteit. Het is heel iets nieuws, het is een heel interessante opdracht. We zijn echt bezig om de maatschappij beter te maken. En dit is een van de vele projecten die wij daarin doen. Medewerkers van een drugsvoorlichtingsbus in de gemeente Capelle konden donderdagmorgen meteen aan de slag. Want in een speeltuin bij een school was een zakje drugs gevonden. Een gevaarlijke situatie. Het zag eruit als een snoepje. Een zakje met snoepjes, dus dan gaan de kinderen er toch wel mee aan eten misschien of likken. Wat dan de gevolgen zijn, maar ook het was bij een school. En als de ouders merken dat de kinderen met drugzakjes thuis komen, kinderen van 4, dan hebben we toch wel een probleem.
De hoge PFAS-waarden in dieren in de Westerschelde die zijn bij de provincie Zeeland al 10 jaar bekend. PFAS is een verzamelnaam voor chemische stoffen die zich kunnen ophopen in mens en dier en dan mogelijk schade kunnen toebrengen. Het bedrijf 3M bij Antwerpen loost de chemische stoffen al jaar en dag in het water. En hoewel er pas de laatste tijd actie wordt ondernomen, blijkt nu dat de feiten al jaren bij de provincie Zeeland in een la liggen. CDA-statenlid Frank Kuipers toonde afgelopen week op Twitter een aantal grafieken uit rapporten over zeehonden, vissen en vogels die opgemaakt waren in opdracht van de provincie en Rijkswaterstaat in 2015 en 2010. Daaruit bleek dat de PFAS-waarden in zeehonden in de Westerschelde enorm hoog waren, net als die in bot, tong en visdiefeieren. En ook al werd toen verwezen naar onderzoeken die aantoonden dat PFAS gevolgen kan hebben voor de voortplanting en het immuunsysteem, bleek dat geen reden te zijn om alarm te slaan. Nou, dat weet ik niet. Ik weet niet wat of de afwegingen toen zijn geweest. Wat ik in ieder geval wel weet is dat de prioriteit die om PFAS hing en de wetenschap die we nu hebben er toen niet was. Dus dat betekent dat er ook op een andere manier met dat soort informatie omgegaan werd. Nu, laten we daar eerlijk over zijn, de informatie die we nu hebben en de prioriteit die dit dossier nu heeft en de impact die PFAS heeft op de volksgezondheid, maakt natuurlijk dat we op dit moment deze dossiers wel mee zouden moeten nemen. En ik trek het boetekleed gewoon aan door te zeggen, luister eens, we hadden dit soort informatie in de discussie die we nu voeren over PFAS gewoon mee moeten nemen. In beide onderzoeken wordt aanbevolen om jaarlijks de PFAS-gehalte in vissen, zeehonden en schelpdieren te monitoren. Of dat gebeurd is en wat de resultaten daarvan zijn, is onbekend. Huisartsen melden een run op de griepprik, waardoor die prik bij sommige praktijken inmiddels al op is. Door de waarschuwing voor een zware griepgolf is er veel animo om de prik te halen. Zeker omdat er natuurlijk ook een coronapandemie is. Het huidige tekort is niet blijvend, meldt het Zeeuwse huisartsencollectief. Want huisartsen kunnen extra vaccins bijbestellen. Waardoor uiteindelijk iedereen die een griepprik wil of moet, die ook krijgt. Onderzoeksinstituut NIOS presenteerde vrijdag de mogelijkheid om met een virtual reality bril een middeleeuws Zeeuws dorp te bekijken dat eeuwen geleden onder water kwam te staan in de Oosterschelde. Er is bewust niet gekozen voor een bestaand dorp. We waren bang dat we dan mensen zouden stimuleren om erheen te gaan en te kijken hoe het er dan echt uitziet. En dat mag niet, dat is verboden en ook gevaarlijk vanwege het getij. Daarom hebben we een fictief dorp gemaakt. Maar het lijkt wel een beetje op hoe het vroeger was. Ja, we hebben ons een beetje gebaseerd, een beetje geïnspireerd op het dorp Tolseinde. En Nieuwlanden, wat hier voor de kust van Rijmerswaal ligt. Dus het is geïnspireerd op 2 bestaande dorpen. Ja. En draai ik om, dan kijk ik tegen de kerk aan. Ja, erg leuk. Vanaf dit weekend is de virtual reality beleving te zien in het Oosterschelde Museum in Ierseke of online. En daarmee besluiten we dit weekoverzicht. Zometeen weer het laatste nieuws in Zeeland van deze zaterdag. Graag nog zo en anders tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu.